Wij komen elke donderdag naar de Tiekentuin. En deze keer is het nu de week van wortel, dus dan gaan we heel veel met wortel doen. En we zitten daar zo wortelsoep te maken, dus ja. We leren ze hier in de tuin te zaaien, te planten, te oogsten en bereidingen daarmee te doen. We leren ze kruiden te herkennen, het verschil tussen lipbloemige en samengesteld bloemige. We gaan de natuur met ze in, plukken daar dingen waar we een zalf van maken. Dus we doen echt heel veel. Nu is het dus de week van de schooltuinen en daarom wordt er extra aandacht gevraagd voor dit soort initiatieven. De Jong Leren Eten is een programma, is een rijksprogramma waarbij we gezond en duurzaam voedsel promoten. En onder andere met het thema moestuinieren leren we de kinderen waar hun voedsel vandaan komt. Er zit dan ook een belangrijk doel achter dit initiatief. We zien nog steeds meer kinderen met overgewicht en we hopen en we zien ook wel, de cijfers wijzen dat ook wel uit, dat kinderen die al vroeg in aanraking komen met gezond en duurzaam voedsel en het hier ook echt letterlijk zien groeien en het in hun handen hebben, dat ze automatisch kiezen voor gezonder eten. Dus om zelf hun eten te bereiden, om te leren koken, dus daar doen we het voor. En wat wij heel duidelijk zien is dat kinderen zich buiten echt anders gedragen dan binnen. Dan merk je toch meer rust bij die kinderen. En deze week staat dus in het teken van wortel. En daarom zijn de leerlingen volop bezig met het klaarmaken van de soep. Ze zijn nu druk aan het snijden. Ze moeten uien snijden, kruiden snijden, wortelen snijden enzovoort. Om straks een lekker soepje te hebben. En hoe reageren die kinderen dan op? Want normaal gesproken zijn groenten voor kinderen, dat is natuurlijk de vijand. Dat klopt, maar je merkt echt het verschil als ze het zelf gezaaid hebben en zelf moeten oogsten, dat ze er heel trots op zijn. En ook als ze het zelf snijden, dan willen ze toch proeven. Het is toch anders als ze het zelf bereiden, zelf oogsten. Dan gaan ze er anders mee om, is onze ervaring. Bij de leerlingen is het enthousiasme in ieder geval groot. Nou, ik vind het wel leuk. Ja, ik vind dat wel leuk, ja. Ja? Heb je thuis ook een moestuintje? Nee, dat niet. Maar we zijn wel bezig met aardbeidjes te planten. Ja, en wat leer je dan? Bijvoorbeeld dat we gaan zaaien en dan zie je in je bakje hoe het eruit ziet. En we maken ook wel eens leuke dingen en zo. Toch is het voor Myron bekend terrein. Omdat we ook eigen tuin hebben. Een eigen grote moestuin thuis. Ja. En wat doe je daar allemaal in? We hebben pompoen, aardbeidjes en nog allemaal lekkere dingen. En dan is de soep klaar. Tijd om te proeven.